Welkom allemaal. Als directeur van het Manasseh Ben Israël Instituut, een samenwerkingsverband tussen de Universiteit van Amsterdam, de VU en het Joods Cultureel Kwartier en mede namens SPUI 25 en de Universiteit van Amsterdam en mijn mede-interviewer Jolande Jansen, heet ik u van harte welkom bij dit interview met Arnon Grunberg. Wij spreken met Arnon Grunberg naar aanleiding van een congres dat wij volgende week organiseren en dat u ook online kunt volgen. U kunt op de site van SPUI 25 een link zien waar, getiteld The Politics of Jewish Literature and the Making of Post-War Europe. Tijdens dat congres zullen verschillende sprekers de betekenis die Joodse literatuur heeft gehad voor het naoorlogse Europa duiden. Het zal onder meer gaan over de receptie van Paul Celan, vooroorlogse Duits-Joodse literatuur, Israëlische literatuur en Amerikaans-Joodse literatuur. Daar zullen vooral literatuurwetenschappers, filosofen en historici aan het woord zijn. Maar we wilden graag beginnen om een schrijver zelf aan het woord te laten en zijn bijzonder vereerd dat Arnon Grunberg daartoe bereid was. We kunnen ons nauwelijks een geschikter kandidaat indenken. Als veelbekroonde en een van de meest vooraanstaande Nederlandse schrijvers behoeft Arnon Grunberg denk ik nauwelijks een introductie. Zijn debuutroman Blauwe Maandagen, dat insloeg als een bom, heeft hij sinds zijn debuutroman Blauwe Maandagen heeft hij onwaarschijnlijk veel geschreven. Niet alleen romans, maar ook columns, recensies, embedded reportages en essays. Alleen al wat er van hem vorig jaar verscheen, geeft aanleiding om lang met hem te praten, misschien wel langer dan we vandaag hebben. Grunberg maakte diepe indruk met zijn 4 mei-lezing, die ook uitgegeven werd samen met een aantal andere essays over de oorlog en zijn Joodse identiteit. Hij schreef Bezette gebieden, een in mijn ogen prachtige en meedogenloze roman die helemaal niet over het conflict rond de bezette gebieden gaat en volledig over dat conflict gaat. En hij stelde ter gelegenheid van 75 jaar bevrijding een bloemlezing samen met literatuur geschreven door getuigen uit Auschwitz, bij ons in Auschwitz. En schreef daar ook een boeiende inleiding bij over deze vorm van literatuur. Nog even een praktische mededeling. Het is mogelijk om vragen te stellen via de Q&A, maar die zullen wij pas aan het einde van het interview voorleggen aan Arnon Grunberg. Arnon, we hebben afgesproken dat we elkaar tutoyeren. Geweldig dat je live vanuit New York ons congres wil aftrappen. En we zijn zitten hier in de ban van een ziekte naar kleine schermpjes te kijken met heel veel mensen tegelijk. En ik wilde de eerste vraag stellen, ook over een ziekte, maar een andere ziekte. Want aan het einde van je bloemlezing over literatuur uit Auschwitz schrijf jij dat voor jou Auschwitz een ziekte is. Je schrijft dat je niet wil genezen van de ziekte die Auschwitz heet. En dat vond ik een opmerkelijke zin. En ik vroeg me af of je iets kon vertellen over wat voor ziekte dat is. Ja, dank je David. Het is natuurlijk, als bekend is ziekte een gevaarlijke metafoor. Susan Sontag heeft daar niet als enige, maar wel heel nadrukkelijk op gewezen. Dit is natuurlijk een parafrase van wat Primo Levi over Auschwitz heeft gezegd. Hij heeft het met zoveel woorden een disease genoemd, een ziekte. En een infectie die nog altijd besmettelijk zou kunnen zijn. En ik denk dat als we herinneren serieus nemen, het werk dat gepaard gaat met herinneren serieus nemen, dan als je jezelf voor genezen verklaart, dan haal je eigenlijk de woorden van Primo Levi onderuit. Want dan zeg je, wij zijn niet meer vatbaar. Dit kan, net als de pest, hè, dat is, als we even de metafoor verder denken, nou, dat was een ziekte van een paar eeuwen geleden, die hebben we overwonnen, die komt niet meer terug. En ik denk dat het herinneren en het herdenken, het spreken en het schrijven over Auschwitz vooral dan zinvol is als je de mogelijkheid openhoudt dat in een of andere vorm het nog wel terugkomt. Dat we niet helemaal zeker kunnen zijn dat dit nooit meer zal gebeuren. En tegelijkertijd besef ik ook dat je moet oppassen om al te gemakkelijk Auschwitz in te zetten als metafoor om hedendaagse ontwikkelingen
mee weg te zetten of mee te duiden. En ik persoonlijk wil er niet van genezen. Als ik dat nog mag toevoegen voor ik weer het woord aan jou geef. Ik denk omdat er zit iets in het idee van genezen wat mij ook wel tegenstaat in dit verband. Er zit iets, het lijkt een terugkeer naar een normaliteit waarin ik niet kan geloven. Dus je kijkt me heel sceptisch, David, maar een terugkeer naar een soort situatie van voor Auschwitz. Laten we zeggen, voor de Twee Wereldoorlogen, voordat die catastrofe over Europa kwam. Dat zou ik eigenlijk een terugkeer naar de status quo ante, zou ik heel onwenselijk vinden. Dus ik heb erbij neergelegd dat dit in mijn werk blijft voortwoekeren. Ja. Dat die ervaring ons dan ook op een of andere manier verrijkt heeft. Dat het iets heeft gegeven aan ons dat er dus daarvoor niet was. Dat is een heel gevaarlijke, of in ieder geval dat klinkt heel gevaarlijk, het woord verrijkt. Nou ja, omdat jij praat over genezen en ziek zijn. Aan de hand van leven, ja. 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 Nou ja, dus je wil niet genezen, dus ja. Je wil niet, maar is het dan een verrijking? Nou ja, je kan zeggen als het een trauma is, als het een collectief trauma is. Kijk, je kan niet volhouden dat voor de mensen die daar zijn vermoord, voor de slachtoffers, voor de overlevenden, dat het een verrijking was. Dat is zelfs als provocatie, en ik hou van provocaties, is me dat een paar bruggen te ver. Maar ik denk wel dat als je het ziet als een trauma, dus als je het iets symbolischer ziet, en als het een collectief trauma, een collectief Europees trauma, dat je dan wel kan zeggen, het trauma, de omgang met het trauma, niet het trauma zelf, maar de omgang met het trauma kan ook een verrijking zijn. En is niet alleen maar een handicap, en is niet alleen maar een aanslag op de gezondheid. In die zin, eigenlijk zoals je ook van de geschiedenis kan zeggen, oké, de geschiedenis is een veel aaneenschakeling van catastrofes, maar toch heeft die geschiedenis ons ook gemaakt wie wij zijn, de totale geschiedenis. En die kunnen we ook niet alleen maar, daar zou je eventueel ook van kunnen zeggen, nou ja, die geschiedenis is met alle slagpartijen van die ook een verrijking, ja. Mm-hmm. Op die manier kan ik wel met je meegaan, maar dan moet je het breder trekken. Ja. Nou, het is niet dat je met mij meegaat. Het is meer dat ik er naar vraag en probeer te begrijpen wat je ermee bedoelt. En je duidt dus ook op een culturele, een algemene ziekte die in onze cultuur zit. Of bedoel je het ook meer persoonlijk? Allebei, maar met nadrukkelijk het laatste, toch. Ik vind het persoonlijke verhaal, vind ik eigenlijk dan minder interessant. Omdat je dan zou kunnen zeggen, goed, voor mensen die minder direct betrokken zijn bij die geschiedenis, waarom is het voor hen nog relevant? Waarom spreken we er voor hen nog over? Ik denk dat het voor heel Europa relevant is, dat het nogmaals een Europese wond is en niet uitsluitend een Joodse wond is. Dat het iedereen aangaat. Dat het mensbeeld, en niet alleen het mensbeeld van zoals Joden naar Europeanen kijken, of zoals Duitsers naar zichzelf kijken, maar dat voor alle Europeanen, misschien wel voor alle mensen op de wereld, dat het feit dat dit heeft kunnen gebeuren in de 20e eeuw, in het centrum van de beschaving, want zo dachten wij toch, en er zijn goede reden om zo over Duitsland, over de Weimarrepubliek te denken, dat daaruit heeft kunnen voortkomen, zou ons mensbeeld hebben moeten doen wankelen. En als dat niet zo is, kan je afvragen waarom niet en wat gaat er dan mis? Als je blijft vasthouden aan een mensbeeld, aan een humanistisch mensbeeld van voor pakweg 1933 of zelfs voor 1914. Dus het is wel goed dat ons zelfbeeld een knauw heeft gekregen toen. Dat houdt ons scherp. Nee, nou, ik moet je lachen omdat ik begrijp waarom je dit zegt en toch, nee, kijk, het is gebeurd. Dus wat dat betreft, we kunnen niet doen alsof het niet gebeurd is. We zitten met de geschiedenis, we kunnen de geschiedenis niet ontkennen. Dat is wat mij betreft geen mogelijkheid. Een levensgevaarlijke mogelijkheid. Een onwenselijke, absoluut onwenselijk. Dus die knauw is er. Dat knauw vind ik eigenlijk nog te lief. Een knauw is iets wat tussen, dat trauma is er, die catastrofe is er. En met die catastrofe moeten we leven.
En vanuit die onvermijdelijkheid kan je zeggen, oké, maar de omgang met het trauma heeft ons ook iets geleerd, heeft ons ook iets gebracht, heeft ook een andere omgang met het verleden mogelijk gemaakt. En misschien kunnen wij door deze catastrofe, toekomstige catastrofes misschien, beter voorkomen. Maar ik zou nooit willen zeggen van nou, God, zoals bijvoorbeeld dat door sommige zeer orthodoxe Joden wordt gezegd van God, dit was ook een ingreep van God. Uiteindelijk goed om de assimilatie die heel veel dreigend was, een soort culturele holocaust, een soort geestelijke holocaust te voorkomen. En daarom moeten we daar toch maar blij mee zijn. Of zoals ook door sommige Zionisten is gezegd, nou ja, dankzij de Holocaust hebben we de staat Israël gekregen, toch eigenlijk een hele mooie uitkomst, waar we, nou ja, het doel was wel de middelen waard. Nee, die richting wil ik absoluut niet uitgaan, maar vanuit een onvermijdelijkheid kan je wel zeggen, we moeten, nou ja, ik vind het bijna onmogelijk om het woord positief te gebruiken, maar voor generaties die misschien niet meer direct betrokken zijn, kan die omgang met het trauma ook vruchtbaar zijn. Ja. Mag ik je daarbij nog iets vragen, ook over hoe je wat dat betreft ontwikkelingen in het heden eigenlijk ziet? In aansluiting op wat je net zei. Je hebt in een recensie van een bundel van Ischa Meijer in de Groene Amsterdammer schreef je dit jaar in maart volgens mij over de relatie tussen zijn en spelen. En daar schrijf je: je speelt Jood of Nederlander of homoseksueel of marxist, minnaar of activist. De weg naar het zijn is afgesloten. Het zijn is het kamp. Het spelen de enige ontsnapping. En dan voeg je eraan toe: het lijkt me dat de populisten en de rechtsradicalen niet langer wensen te spelen, maar weer wensen te zijn. De weg uit deze noodzakelijk ironische positie, uit deze tragisch ironische positie, zal geen bevrijding blijken te zijn, maar een hernieuwde vernietiging. Ja. En we vroegen ons af, zou je misschien nog iets meer kunnen zeggen over hoe je dat zijn en spelen ook als culturele verschijnselen ziet en hoe je wat dat betreft inschat wat er nu aan het gebeuren is. Ook in verband met wat je zegt over populisme en rechtsradicalisme. Spelen is voor mij sowieso een heel belangrijk begrip. Dit was de bundel die Ronnie Palas heeft samengesteld als aanleiding voor mij en het leven en werk van Ischa Meijer om daar nog eens over na te denken. Kijk, op het moment dat je je eigen identiteit in ijzer giet, versteent en zegt van dit ben ik en ik kan niet anders zijn dan dit en dit ligt helemaal vast en je ook anderen vastbindt op een identiteit die onwrikbaar is met allerlei ideeën die daar vastzitten, dan houdt het spelen, vrees ik, op en begint het fanatisme. En het spel is het spel is natuurlijk ook gelieerd aan ironie. En ik weet dat ironie in sommige kringen een slechte associatie, een slechte klank heeft gekregen. Ik wil de ironie graag verdedigen. Ik denk het spel maakt de dialoog mogelijk. Op het moment dat je spelenderwijs geïnteresseerd bent in de ander, dat je jezelf ook kan voorstellen, niet alleen te zijn wie je bent, maar ook een ander te zijn, kan je met die ander in gesprek treden en kan je een open dialoog beginnen die niet uitgaat van allerlei vastliggende ideeën die je over de ander hebt en ook al te vastliggende ideeën die je over jezelf hebt. Dus een dialoog is toch vooral dan zinvol als een bereidheid, al was het alleen maar een theoretische bereidheid bestaat, om je door die dialoog te laten veranderen, om je wezenlijk te laten aanraken door wat die ander zegt en wie die ander is. En dat is voor mij het spelen. Dat zou ik niet anders kunnen omschrijven als spelen. Dus spelen is niet iets wat belangeloos is. Het is niet iets wat oneerlijk is. Maar het spelen betekent dat je diverse rollen kan aannemen. Dat je bewust ook bent dat je in deze wereld overal steeds weer net een iets andere rol vervult. En dat je niet consequent dezelfde persoon bent. Dat als je een leraar bent die staat voor de klas, ben je net iets anders dan als je thuis komt. En vervul je gewoon een heel andere rol. En dat alleen al is spelen. Dus dat bewustzijn lijkt me heel belangrijk. En ik vervoeg hem nog even, dan ben ik klaar met dit antwoord. Ik schreef dit ook in het kader van hoe Ischa Meijer natuurlijk invulling gaf aan zijn Joodse identiteit. En dat was een bewust, met mijn idee,
iemand die daar bewust mee speelde, die daarmee provoceerde, die het mogelijk maakte. Dat is natuurlijk een grote verdienste van hem, naast alle kritiek die ik ook op zijn literaire werk heb, is dat hij kon laten zien van ik maak mij in zoverre los van het verleden, dat ik trek mij niets aan van de mogelijke vooroordelen die anderen over mij zouden kunnen hebben. Integendeel, ik speel ermee, ik keer ze om en ik maak het eigenlijk tot hun probleem. Is dat een beetje duidelijk, of een verduidelijking van... Ja, je hebt nog niks gezegd over die terugkeer naar het zijn. En de risico, en wat dat betekent in jouw ogen. Ja, nee, kijk, daarover wil ik nog zeggen, geschiedenis is natuurlijk wat mij betreft niet gedetermineerd. Het kan altijd alle kanten op. Er zijn bepaalde ontwikkelingen, zeker, die zijn er. Daarover heb ik vaak geschreven, daarover andere mensen, talloze andere mensen hebben daarover geschreven, houden zich daarmee bezig. Maar dat betekent niet dat daar onvermijdelijk, dat het een treinrail is die onvermijdelijk alleen maar één kant uit gaat. Altijd weer zijn er diverse afslagen, meerdere afslagen mogelijk. Maar ik denk wel, als je kijkt naar het nieuwe nationalisme en de manier waarop de meeste populisten over identiteit praten, over nationale identiteit of over groepsidentiteit van andere groepen, van groepen die zij als vijand beschouwden of als volksonvriendelijk of als bedreiging, dat daar dat spelen volledig weg zit. Dat daar een identiteit weer ijzer wordt gegoten, waar geen enkele ruimte meer zit voor wat ik dialoog zou willen noemen, of voor wat ik spelen zou willen noemen, of zelfs maar voor twijfel. Dat eigenlijk alle twijfel wordt weggehaald. Dus daar begint het zijn als een gevangenis. En het spelen, zoals kinderen dat ook doen, van ik was de koningin en jij was de prinses, of ik was de krokodil en jij was de beer. Die mogelijkheid, ik denk dat je dat als volwassene tot op zekere hoogte, zonder te vervallen in al te grote kinderlijkheid, moet openhouden. Die is daar volledig en radicaal weggehaald. En dat is natuurlijk een enorme bedreiging. Het is een bedreiging omdat je ziet, nogmaals zonder te zeggen dat er geschiedenis gedetermineerd is, dat bepaalde zeer negatieve vooroordelen zonder enige twijfel weer worden geplakt op individuen die tot een bepaalde groep zouden behoren. En zou je misschien ook die tegenstelling die jij maakt tussen spelen en zijn, zou je die zelf ook verbinden met wat er eigenlijk gebeurt in die roman Bezette Gebieden? De psychiater Kadoké is eerst in Amsterdam en daar zie je eigenlijk dat spel, maar de ironie, maar ook hoe dat spel eigenlijk verzeild raakt in een strijd om waarheid, waar hij helemaal in verstrikt raakt. En vervolgens gaat hij naar de bezette gebieden en daar is in feite dat spel is, ja, dat zit heel erg in wat jij ermee doet, maar je laat eigenlijk zien dat daar juist ontbreekt. Of is dat een soort iets wat je daar uitwerkt? Nou ja, kijk, je hebt de fundamentalistische opvatting over identiteit is natuurlijk, kom je overal tegen. Ook in Israël en zeker ook onder een bepaald segment van de bewoners van de nederzetting in de westelijke Jordaanoever, in de bezette gebieden. Ik wilde ook laten zien, om even terug te gaan naar het gedeelte van die roman die zich afspeelt in Nederland, en dat heb ik al een beetje aangestipt, dat het spel natuurlijk nooit belangeloos is en dat het kan ontaarden, dat het potentieel gevaarlijk is, dat woorden niet neutraal zijn, dat ze een ontsporing in zich kunnen dragen en dat zelfs goed bedoelde acties, zoals een alternatieve therapie van deze psychiater Kadoké, zich uiteindelijk tegen hem kan keren. Dus dat je nooit op 100% zekere grond staat. Dat eigenlijk een illusie is. Dat je denkt van ik kan niet vallen. Die gedachte, die ik eigenlijk voor een typisch West-Europese gedachte hou. Ik kom die veel minder tegen in Amerika. Ook omdat de dreiging van de val daar natuurlijk veel groter en veel reëler is. Nog altijd. Dan in Europa. Die hou ik eigenlijk ook voor een soort dwaasheid. Dus ik wilde laten zien hoe reëel die val is en hoe dichtbij die kan zijn. Dat die ironie die je omarmt, dat die ook gevaar heeft. Uiteraard, maar ook dat de literatuur die ik omarm gevaar heeft. Dat het idee, ik vind niet zo ergelijk als de gedachte, als de goed bedoelde gedachte of de goed bedoelde mening, dat literatuur iets is wat maar gezond en goed is en wat maar zoveel mogelijk mensen moeten eten, ook al is het niet zo lekker. Want
Zo gaat het vaak toch met dingen die goed voor je zijn. Als je eet je spruitjes, want daar word je groot en sterk van. Nee, ik denk dat literatuur, dat is ook de aantrekkingskracht, dat daar dingen worden onderzocht die niet per definitie alleen maar heel goed kunnen zijn en goed zijn voor de lezer. Dat dat een gevaar met zich meebrengt. Het lezen en ook het schrijven. En dat je daarvan bewust moet zijn hoe klein, en daar ligt symbolisch dat gevaar ook is, maar als je dat wegwimpelt, als je zegt dat bestaat niet, haal je eigenlijk de angel, de schoonheid en de huiver, en wat mij betreft ook de essentiële noodzaak uit literatuur. Als je doet alsof dat gevaar er niet meer is. Heb je wat dat betreft, ben je bezig met vertalingen van bezette gebieden en wat verwacht je daarvan eigenlijk? Vertalingen naar Engels of eventueel ook Hebreeuws? Of... Het boek is nog niet aan Israël verkocht, maar er komt nu in deze dagen, in dit voorjaar komt het in Duitsland uit. Dus ik ben heel benieuwd, zeker omdat Duitsland natuurlijk toch een hele andere omgang heeft met het verleden dan nog altijd, dan Nederland, hoe daarop wordt gereageerd. Ik weet niet Zou je willen dat het in Israël werd uitgegeven? Want dat boek heeft een hele eigen lading, zou het daar krijgen, vermoed ik. Ja, ik zou heel graag willen dat het in Israël wordt uitgegeven. Ook omdat mijn zus het dan kan lezen. Nou, mijn zus heeft het al gelezen in het Nederlands, maar omdat haar kinderen het kunnen lezen. Nee, ik denk natuurlijk zou ik het heel... op het moment dat je dit boek gaat lezen en je kent de nederzettingen, je woont daar, heb je toch denk ik een hele andere relatie tot bezette gebieden dan iemand voor wie dat wat abstracter is. Dus heel, heel graag. Maar ik weet ook bijvoorbeeld in een roman waarvan ik ook heel graag zou hebben gewild dat die in Israël vertaald is, De Joodse Messias, ook die roman is daar nooit uitgekomen. Eigenlijk vind ik dat nog altijd een van mijn, over ironie gesproken en over spelen, een van mijn meer ironische speelselen. En toch ook eigenlijk, toevalligerwijs was ik daar onlangs weer, ik moest iets opzoeken, was ik aan het lezen. Een van de boeken waar ik nog altijd uitermate tevreden over ben, omdat ik in die tijd eigenlijk zo zonder angst te werk ben gegaan. Normaal als schrijver ben je toch altijd, ik heb het gevaar aangestipt, er zit er altijd angst te spelen, toch bewust of onbewust mee. Ik denk dat je die moet onderdrukken. Maar waar zat dat gevaar dan bij dat boek voor jou? Nou, ik ben bij de Joodse Messias, ik ben eigenlijk de directe aanleiding voor dat boek. Het eerste idee voor dat boek was ontstaan toen ik van Londen naar Tbilisi vloog en ik een heel leuk gesprek had met een Engelse zakenreiziger die in dat gesprek ontaarde, toen hij mij begon uit te leggen, heel welwillend en uitermate beleefd, en ook denk ik zonder te weten wat mijn afkomst is, dat eigenlijk de Joden de nieuwe nazi's zijn. En hij had een hele theorie over, een hele uitleg, en hij heeft een half uur met mij gesproken en toen dacht ik, dit is zeker niet nieuw, dit is een heel bekend gegeven uit allerlei antisemitische uitlatingen. Maar de rust en de kalmte waarmee hij dat op die vlucht tussen Londen en Tbilisi te berde bracht, was voor mij een van de aanleidingen om dat boek te schrijven. En waarom ik het nu ter sprake bracht, natuurlijk omdat de Joodse Messias ook in Israël speelt, maar omdat het eigenlijk een veel uitzinnigere en groteske roman is, eigenlijk met allerlei vaudeville-kanten, waar ik heel erg van hou. En die ik eigenlijk ook door de historische ontwikkelingen en ook door de rol die ik langzaam ben gaan vervullen in Nederland, hoe mijn schrijverschap zich heeft ontwikkeld, ben ik die kant waar ik eigenlijk dol op ben, steeds minder gaan ontwikkelen en steeds minder gaan inzetten. En dat beviel mij zo toen ik weer de Joodse Messias herlas, dat ik daar op dat moment totaal niet bang voor was om het groteske te benadrukken en om te laten zien dat geschiedenis, hoe grotesk de geschiedenis nog altijd is, zonder dat je natuurlijk moet ontkennen welke misdaden gepaard met dat groteske zijn gepleegd en nog steeds worden gepleegd. Ik heb dat boek ook heel erg gelezen als een soort satire. Ik weet niet of satire het juiste woord is, maar of een metafoor van de relatie tussen Joden en niet-Joden. En dan niet op het gebied van antisemitisme, maar meer filosemitisme. Want de Joodse Messias in het boek, voor de mensen die het niet gelezen hebben, is niet Joods. Maar die wil het Joodse volk troosten. Ja. Nou ja, dat is eigenlijk het schappen, want dat willen redden en willen troosten. Dat komt en dat zit trouwens ook een beetje in bezette gebieden met die mevrouw die van Christenen voor Israël is. Ja. En natuurlijk, het zit op een bepaalde manier ook in Kado Kees werk, toch de wil te redden. Al gaat het dan wat op een persoonlijke niveau. Dus kennelijk, nu je dat zo zegt, komt dat steeds weer terug. Nee, maar het filosemitisme is voor mij ook is heel problematisch.
En het kan heel makkelijk omslaan in antisemitisme. En ook daar gaat het weer toch dat je een identiteit in ijzer giet. Ik word nergens, ik bedoel, niets maakt mij zo onbehagelijk. Ik denk dat ik nog gerust, dat ik een echt antisemitische uitlating geruststellender vind. Of mij minder kippenvel doet bezorgen dan iemand die mij aankijkt en zegt, hoe komt het toch dat jullie Joden zo intelligent zijn? Dat is eigenlijk toch een van de ergste dingen en ik heb het toch, nou, nog niet eens zo heel lang geleden, is mij dat weer overkomen. En ik denk dat meerdere mensen dat zullen kennen. En of de vraag over Joodse humor. Dus dat is natuurlijk dat ook die positieve Joods, het filosemitisme, wat wel denk ik weer langzaam aan het afnemen is en wat heel erg te maken had natuurlijk met de historische schuld van de Holocaust, kan heel makkelijk omslaan in antisemitisme. Want op het moment dat je zulke hoge verwachtingen hebt van een volk, van een groep, en er gebeurt iets wat je teleurstelt, nou ja, dan wordt dat positieve voordeel slaat om in een negatief voordeel en heel makkelijk in haat. Dus filosemitisme is in haat. Filosemitisme is eigenlijk levensgevaarlijk. Zoals ook als je zegt van, nou ja, die groep mensen, je moet, als je praat over groepen, volkeren, moet je gewoon uitermate voorzichtig zijn met welk waardeoordeel dan ook, of het positief of negatief is. Ja. Maar dat zie jij toch net zo, mag ik aannemen? Of? Ja, ik denk trouwens, ik vraag me af of het aan het afnemen is. Het filosemitisme. Ik denk dat het een enorme politieke vorm heeft genomen. Als Trump er een enorm punt van maakt om de ambassade naar Jeruzalem te brengen en ook de rechtspopulisten in Nederland. Nou, we hebben met Forum natuurlijk een heel verhaal over antisemitisme gehad, maar tegelijkertijd ook foto's gezien van hoe ze meededen met Keppeltjesdag en Wilders die natuurlijk ook heel erg smeert met zijn liefde voor Israël. Of is dat iets anders dan het filosemitisme dat jij in je hoofd hebt? Ja, ik vind het wel goed dat je dit even te berden brengt. Want dan, ik vind het heel belangrijk, en toevallig is het ook iets wat ik vandaag in het Parool heb geschreven, om onderscheid te maken toch tussen de staat Israël en de meningen die je daarover hebt. Ook al is het is officieel nog altijd, het is nog een Joodse staat. En de Joden en de diaspora. Dat zijn twee verschillende zaken. En op het moment, en dat is natuurlijk ook heel kwalijk, vond ik, dat Baudet zei van, ik ben geen antisemiet, want ik heb Israël gesteund. Je kan heel goed antisemiet zijn en Israël steunen. En we weten ook dat er antisemieten zijn die Israël steunen. Sterker nog, we weten dat er heel veel ultra-orthodoxe christenen zijn die eigenlijk hopen dat alle Joden allemaal christelijk zullen worden, maar die in de staat Israël een punt zien dat de komst van Christus naderbij zal brengen. En het hele Joodse verhaal is eigenlijk instrumenteel om die komst van Christus, waar zij op wachten, te doen bewerkstelligen. Een milde vorm. Ik vind dat ook een problematisch, maar ik wil het niet a priori antisemitisch noemen. Maar je te verdedigen en zeggen, ik ben voor Israël en daarom niet antisemitisch, is onzin. Ik denk, zodra je zegt van de Joden en de diaspora zijn identiek aan Israël of aan de Israëlische politiek, zoals het nu wordt gevoerd, begeef je op een hellend terrein en moet je dat niet doen. Ik vind ook antisemitisme als je zegt van ja, het is beter voor de Joden als ze allemaal maar in Israël gaan wonen, want daar zijn ze echt veilig. Dus op het moment dat je eigenlijk het bestaan van Joodse gemeenschappen buiten Israël ontkent, of dat je zegt, er is geen plaats voor Joden in Europa, want er is nu een staat Israël, maak je schuldig aan antisemitisme. Want dat is natuurlijk eigenlijk... Dat is overigens dat genoeg Israëli's of Zionisten in Israël ook doen. Dat is levensgevaarlijk. Ja, ik weet, Netanyahu heeft een paar jaar geleden in een Parijse synagoge alle Franse Joden opgeroepen om naar Israël te gaan. En dat is een heel mooi filmpje op YouTube. En op een gegeven moment gaan die mensen in die shul, die gaan in de synagoge het Franse volkslied zingen. Om aan te geven toch dat zij Frans zijn. En ik vond het wel ontroerend. Om dat duidelijk te maken van nee, wij zijn geen Israëliërs. Wij zijn Joods, maar wij zijn ook Frans en loyaal aan Frankrijk. Mag ik daar op aansluiting daarop iets vragen over vraag naar wat de rol is in zowel filosemitisme, maar ook antisemitisme, maar misschien ook breder discussie nu. Ik was kort geleden bij de presentatie van een boek waar het ging over eigenlijk de geschiedenis van antisemitisme in de filosofie. En dat vaak zo'n abstracte figuur is geworden eigenlijk. Waarin
de Jood of het Jodendom waar zeg maar, inhoudelijk niet heel veel over gezegd kan worden of wordt. En jij zegt ergens helemaal in het begin, en je gebruikt dat in de inleiding voor je boekje over wanneer ze het over Marokkanen hebben. Dan zeg jij, dat wat Joods aan mij is dat wat aan mij ontbreekt. Dat wat ik zou moeten zijn, maar niet ben, misschien niet eens wil zijn. Dat wat er niet is, maar niet ophoudt werkzaam te zijn. En ik vroeg me af, zeg maar... nou, in ieder geval, tijdens die presentatie van het boek was eigenlijk bijna een consensus tussen de sprekers. Hoe belangrijk het is om inhoudelijk wel iets te zeggen, juist over niet Joods als identiteit. Het woord identiteit is helemaal niet gevallen, maar als religieuze traditie of als een geschiedenis, een collectieve geschiedenis, waar Talmoed een belangrijke rol in speelt, maar waar natuurlijk taal ook een belangrijke rol in speelt. En wat voor een betekenis zie je eigenlijk, of wat voor een ontwikkeling zie je daarin nu ook voor jezelf? Speelt dat een rol of is dat eigenlijk nog steeds dat wat ontbreekt? En hoe denk je daarover, van de politieke betekenis daarvan? Oh, het zijn heel veel vragen in één keer. Ja, sorry. Ja, ik zal proberen ze chronologisch af te werken. Kijk, het is een hele wezenlijke vraag. Wat betekent het om jezelf Joods te noemen of om Joods te zijn als je niet religieus bent? Als je zegt van, ik ga eigenlijk nooit naar shul. Ik volg de 630 geboden en verboden niet of niet bewust. Misschien hooguit per ongeluk. Wat betekent dat dan? Nou ja, ik denk dat identiteit toch, je definieert je nooit helemaal zelf. Dus ik heb het ook wel eens gezegd, ik ben Jood om de ander een stap voor te zijn. Het is een preventieve stap, dat ik mezelf zo definieer. Want ik weet dat ik toch wel door de ander zo zou worden gezien. Maar het heeft natuurlijk ook te maken met solidariteit, met een diepe solidariteit met de geschiedenis van mijn ouders. En met de geschiedenis van hun ouders. Dat je daarvan niet wenst los te maken, niet kan losmaken, maar dat je daar ook niet van wenst los te maken. Hoe je dat verder inhoudelijk moet zien. Ik ben heel blij dat ik religieus ben opgevoed. En inderdaad, hoewel ik dat toen verschrikkelijk vond, dat ik naar een misnaschool ben gestuurd. En dat ik Talmoed een tijdje heb geleerd. En dat ik die kennis heb gekregen en die culturele achtergrond met mij meedraag. Ook al doe ik daar nu in religieuze zin weinig tot niets meer mee. Maar ik vind het heel moeilijk om te zeggen, dat geldt trouwens ook voor elke andere identiteit die je op me kan plakken, Europees, Nederlands, wat dan ook. Hoe we dat inhoudelijk moeten gaan definiëren. Ik denk dat je bewust bent van het grotere culturele geheel en dat je daarvan kennis wil nemen en dat je daar niet alleen maar op wilt parasiteren, maar ook aan wil bijdragen en dat op een bepaalde manier levend wil houden. Maar dat was eigenlijk ook een vraag, want in het begin, voor we begonnen, ging het over Joodse literatuur. En ik keek naar dat scherm en ik zat inderdaad te denken, ja, hoe definieer je dat eigenlijk? Want je kan ook zeggen van, oké, Russische literatuur, dat is literatuur in het Russisch geschreven. Jiddische literatuur is literatuur in het Jiddisch geschreven. Die zou waarschijnlijk, ik ken geen niet-Joodse Jiddische schrijvers, dat zou ook wel Joodse literatuur zijn. Bijvoorbeeld als het gaat om literatuur in het Hebreeuws geschreven, het Ivriet, ik kan me heel goed voorstellen dat ook Arabisch-Israëli's in het Hebreeuws schrijven. En dat, ik weet even geen voorbeeld, maar ik denk dat dat gebeurt. En er zijn natuurlijk ook Israëli's die zich niet meer als Joods definiëren, maar die wel in het Hebreeuws schrijven. Dus ik ben heel benieuwd hoe jullie dat zien als je het toch over inhoud hebt. Van wat zijn de grenzen van Joodse literatuur? Gaat het over Joodse thema's? Of is dat per definitie geschreven door iemand die om wat voor reden dan ook Joods zou kunnen worden genoemd? Nou, het is een heel problematisch begrip. En daar zijn we ons terdege van bewust. Want er is niet iets mystisch in die literatuur dat het Joods maakt. Dus je zou het heel praktisch kunnen omschrijven van literatuur geschreven door Joden over Joodse thema's. Dat zou je kunnen zeggen. Of literatuur die aangemerkt wordt door de buitenwereld als Joodse literatuur. Waar het om gaat is dat in dat congres dan, dat wij het opmerkelijk vinden dat, en daar naar uiteindelijk willen we een vraag beantwoorden en is het nog open, maar dat na de oorlog heel veel van die literatuur heel erg populair is geworden. Ook bijvoorbeeld
Israëlische schrijvers die in Nederland massaal vertaald worden en gelezen worden. En nou ja, de Amerikaans-Joodse literatuur. Nou, zelf heb je natuurlijk een bundel geschreven over de oorlogsgetuigenisliteratuur. Ook heel erg belangrijk. Nou, dat willen we kijken. Wij hebben het gevoel dat dat een of andere functie heeft vervuld in de manier waarop Europa zich heeft geprobeerd te herpakken. En dat willen we onderzoeken. Ja. En ik weet niet meteen dan maar aan jou vragen of jij denkt dat daar iets te vinden valt of dat daar iets aan de hand is. Nou, ik denk dat het heel interessant is natuurlijk om te zien. En dat geldt niet alleen voor literatuur geschreven door Joden, maar hoe Europa, hoe de Europese literatuur is omgegaan met het trauma waarmee we dit gesprek zijn begonnen. En dat vind ik vind dan net zo interessant bijna hoe Günter Grass daarmee is omgegaan als pakweg hoe Modiano daarmee is omgegaan. Hoewel de een natuurlijk in de Waffen-SS gediend heeft en Modiano is een Frans-Joodse schrijver. Maar het zijn voor mij, ik noem dat twee schrijvers die voor mij allebei heel belangrijk zijn. Buitengewoon, die hebben mij allebei toch beïnvloed in de manier hoe je kunt schrijven over hoe je de geschiedenis kunt verweven in je eigen literatuur. En ik denk dat de hele Amerikaans-Joodse literatuur weer een heel ander verhaal is. Ook natuurlijk omdat William Gornick, een New Yorkse Joodse schrijver, hoewel ik denk dat ze zichzelf New York zou noemen, die heeft het punt gemaakt een paar jaar geleden al dat de grote 3 Joods-Amerikaanse schrijvers, Malamud, Bellow en Roth, dat tijdperk echt voorbij is. Omdat zij begonnen te schrijven, met name Bellow, op het moment dat de Jood nog echt een minderheid was in Amerika. En er is nu zo'n assimilatieproces in dit land plaatsgevonden, zegt zij, dat de Jood als metafoor, zoals zij het noemt, heeft uitgediend. En dan dat je eigenlijk niet meer specifiek kunt spreken over een Joods-Amerikaanse literatuur. Ik weet niet helemaal of ze gelijk heeft. Ik denk dat ze een punt heeft. Maar ik weet zeker dat in Europa dit heel anders ligt. Dat daar de Jood als metafoor nog lang niet is uitgewerkt. Dat Joden ook een heel andere rol vervullen en spelen. En veel minder geassimileerd zijn in landen als Frankrijk, Duitsland, Nederland of Engeland dan in Amerika. Denk je dat de Jood als metafoor, de kracht daarvan, dat ook zit in de kracht van jouw boeken? Nou ja, wat is dan die metafoor? Dat is denk ik toch de eeuwige buitenstaande. De buitenstaande die zich in het centrum bevindt, maar die zelf de periferie nog in zich meedraagt. Ja, in die zin ben ik ben natuurlijk een Europese schrijver. Absoluut. En ik ben verbonden met de Europese geschiedenis en met de Europese literatuur. En daar hoort de Jood als metafoor, zoals jij terecht aanstipt, na de oorlog al helemaal, maar ook daarvoor, maakt daar een onmisbaar groot onderdeel van uit. Misschien mag ik daar in aansluiting nog iets op vragen. Jij hebt een aantal keer over Heine geschreven. En er is een essay van Zygmunt Bauman die zegt, ja, Heine die had het over entry tickets. Maar in de Europese geschiedenis zaten aan die entry tickets wat mede was, bekering of assimilatie, maar bekering in zijn geval, zat een exit visum vast. En in dat opzicht is er natuurlijk heel veel scepsis geweest over de mogelijkheid van assimilatie eigenlijk. En wat dat uiteindelijk voor mensen kan betekenen. En ik denk dat een deel van de geschiedenis van multiculturalisme is ook geweest als reactie op het idee dat assimilatie als ideaal een heel problematische verhouding van meerderheden en minderheden tot stand brengt. En jij hebt in je 4 mei-lezing, daar citeer je op een gegeven moment Primo Levi. En die zegt, ik kan niet begrijpen, niet verdragen, dat men een mens beoordeelt niet naar wat hij is, maar naar de groep waar hij toevallig toe behoort. En dat is voor jou een heel belangrijke uitspraak in die 4 mei-lezing. En toen ik dat hoorde, dacht ik van ja, ik vind het een hele mooie uitspraak. Maar ergens trekt hij het individu niet heel erg los van die groep. Als hij zegt van waar je toevallig toe behoort. En is niet juist een van de problemen daarvan is dat die groep zelf en
de mogelijkheid dat je als groep deel uitmaakt van een samenleving. En ook dat helemaal legitiem is. Dat niet ergens op de een of andere manier nog verborgen hoeft te blijven. Of ergens op de een of andere manier op de achtergrond dient te zijn. Is dat niet ook iets wat juist ook nog steeds heel belangrijk is? Dat we bijna die uitspraak van Levi nog te veel die assimilatiegeschiedenis op een bepaalde manier als voor zich ziet. En ik voel me in dat kader ook af. Jij zegt zelf dan van in het kader daarvan zei je van als ze het over Marokkanen hebben, dan hebben ze het ook over mij. Wat zou het betekend hebben als je in plaats daarvan zou geschreven hebben, als ze het over Marokkanen hebben, dan hebben ze het ook over ons. Ja, oké, ik begin even met Heine. Want je toch leuk dat je Heine noemt. Ik heb lang een problematische verhouding gehad met Heine, omdat mijn ouders zo verschrikkelijk dol waren op Heine. Maar inderdaad, hij was natuurlijk, en ook, ik ken het stuk van Bouwman wat je noemt, ken ik niet, maar zeer interessant. Ook omdat Heine zelf natuurlijk op het eind van zijn leven eigenlijk toch, die hele bekering zat hem als een visgaat in zijn keel. Die zat hem niet lekker. Maar er was ooit in Europa de hoop dat de Joodse hoop ook, eigenlijk de hoop van toch het losmaken van dat je bij de meerderheid kon behoren. Dat je zo kon assimileren, dat je overal dezelfde entreebewijzen had als iedere protestantse of katholieke Europeaan. Nou, er zijn twee, ik denk dat niet alleen de Holocaust, ik denk dat een belangrijke Dreyfus-affaire was eigenlijk net zo belangrijk, was op dat punt gezien, als breekpunt van het geloof in assimilatie, ontzettend belangrijk. En heeft natuurlijk indirect bijgedragen aan het begin van het ontstaan van het Zionisme. Op het moment dat je het zo zag van oké, er is voor mijn soort Joden, voor de Joden die willen meedoen, is eigenlijk geen plaats in Europa. Want we worden altijd weer afgerekend hoezeer wij ook onzichtbaar proberen te zijn en net zo proberen uit te zien als de christelijke mensen om ons heen. Er is eigenlijk geen plaats voor ons. En dat is, kan je zeggen, is bevestigd door de gebeurtenissen in de 20e eeuw. Dus die droom van de assimilatie, dat ik toch wel een droom wil noemen, de vrijwillige assimilatie, is eigenlijk geëindigd. Je kunt niet meer oprecht geloven. En ik vind, George Stein heeft dat ook een keer heel mooi gezegd in een serie van Wim Keizer. Je kunt niet meer oprecht geloven dat je onzichtbaar bent. Want dan zit je in die trein naar Auschwitz of naar Majdanek of naar Sobibor. En dan vraag je aan anderen, maar dit is een vergissing, wat doe ik hier? Ze konden mij toch niet bedoelen? En hij zegt, dat is de Steiner zijn, dat maakte veel indruk toen ik dat zag. En ik het weer zo onlangs opnieuw. Dat is de grootste tragische vergissing die je kunt begaan. Dus dat ben ik helemaal met je eens. Dat jouw stelling is van, nee, een onvoorwaardelijk geloof in assimilatie. Misschien over 400, 500 jaar, wat het ook maar nu voorlopig zeker niet. Wat ik wegneem, dat je wel het recht op vrijwillige assimilatie ziet, wat ik van iedere groep altijd zal verdedigen. Ook van Joden. En ik wil nog even de laatste vraag over. Wat had ik gezegd? Dan hebben ze het over ons. Dat gaat zo tegen mijn intuïtieve behoeftes in. Ik zou nooit ons, dan zou ik met één vraag intuïtieve ook, niet alleen behoeftes, maar intuïtief door mijn reflexen. Want wie zijn dat ons dan? Heb ik het over ons Joden? Ik zou nooit zo makkelijk over ons Joden willen spreken, over ons Nederlanders. Misschien had ik moeten zeggen, dan hebben ze het over ons. Als ik daarmee bedoelde over alle Nederlanders. Dat is waar, dat had ik kunnen zeggen. Maar ik heb ervoor gekozen om te zeggen, dan hebben ze het over mij. Omdat ik hou het nooit zo van opinieschrijvers of mensen die beginnen van als Nederlander of als Jood of als katholieke homoseksueel. Ik vind je spreekt namens jezelf en dus niet op het moment dat je gaat zeggen als Jood, wek je de indruk het recht te hebben om namens alle Joden te spreken. En dat is een. Zolang je niet gekozen bent, zolang je niet een volksvertegenwoordiger bent van een staat of van een land, moet je dat eigenlijk zo min mogelijk of niet aanmatigen. Dus daarom heb ik gezegd, hebben ze het over mij en niet over ons. Maar inderdaad, in principe had ik kunnen zeggen over alle Nederlanders. Ja, ik bedoelde ook zoiets van, dat je zegt van, je mag mij als individu niet beoordelen op de groep waar ik toevallig toe behoor. Maar daar zit natuurlijk ook een aspect in van wat je verder ook over die groep denkt. En dat is iets wat ik zo herken uit die assimilatiegeschiedenis. Dat het bij een groep horen, dat zeg maar wel iets is wat ook ter discussie staat. Van wil je dat, mag je dat? En dat een soort
met aplomb zeggen, ja, dat is zo. Dat misschien ook een, hoe zeg je dat? Dat nodig is om als minderheid, zeg maar, om zeg je dat? Niet in zo'n helemaal individueel perspectief terecht te hoeven komen ook. Ja. Ik ga proberen, ik hoop dat je goed begrijpt. Ik vind het woord toevallig wel belangrijk hoor. Omdat als we hebben het gehad over spelen en die toevalligheid, het besef dat het toevallig is waar je geboren bent, dat het leven een hoog casinogehalte met zich meedraagt. Dat vind ik wel heel essentieel voor de spelende omgang met het leven en met je eigen opgelegde identiteit of met je eigen ideeën over jezelf. Vandaar dat ik dat woord toevallig wel zou willen onderstrepen. Maar natuurlijk heeft iedereen het recht. Niemand hoeft zo individualistisch te zijn als ik. Dat verwacht ik helemaal niet. Ik ben ook in de loop der jaren steeds meer gaan inzien dat een irreële verwachting is als ik die al gehad zou hebben. En natuurlijk hebben mensen het volste recht te zeggen, ik hoor bij die groep, ik wil daarbij horen, want die groep geeft mij steun en geeft mij allerlei dingen die ik nodig heb in dit leven om te overleven. Als ik jou goed begrijp, als dat je vraag is, ja, dat begrijp ik zonder meer. Maar ik vind ook het recht om je ook weer los te maken uit die groep en te zeggen, ik hoor erbij, maar niet volledig. Ik heb ook nog andere. Het is parttime. Ik zou willen zeggen, het is toch het recht op parttime groepsdeelname is vrijheid. Op het moment dat je gedwongen wordt fulltime bij een groep te horen, en misschien is dat toch wel de definitie van alle ware orthodoxie of het echte fanatisme, begint voor mij althans een vorm van onvrijheid. Maar is dat dwang of is dat toch ook iets wat mensen zelf willen, wat mensen vaak zelf kiezen? Ja, ik denk dat dat zeker is iets wat mensen zelf kiezen. Als ik kijk naar mijn zus, ja, dichterbij kan ik amper komen, dan denk ik dat zij heel erg voor gekozen heeft om fulltime bij een bepaalde groep te horen, omdat zij het ondraaglijk vond. Omdat zij eigenlijk de gedachte dat dat niet zo zou zijn ondraaglijk vond. En dat het recht, natuurlijk hebben mensen, ik vind ook niets vind ik gruwelijker dan mensen die zeggen vanuit mijn emancipatorisch wereldbeeld ga ik jou bevrijden uit de keuzes die je hebt gemaakt, want dat zijn slechte keuzes voor jou. Dat is absoluut, daarmee verlaag je de ander, je verlaagt jezelf, je toont geen respect voor de keuzes die de ander heeft gemaakt. Ik denk dat als we het hebben over, daar begonnen we mee, ook weer over dat die spelende wijze dialoog, het erkennen wie de ander is, dat je dan ook moet kunnen zeggen van, nou, jij maakt keuzes van ik denk dat die niet helemaal goed zijn voor jou. Ik kan me moeilijk voorstellen dat ik die keuze zou maken, maar tegelijkertijd respecteer ik jouw keuzes volledig. Je bent een volwassen persoon. Als jij dit doet, en je blijft binnen de grenzen van de wet, is dat jouw leven en heb ik daar verder geen enkel probleem mee. En kan ik me in die dialoog die wij zouden kunnen voeren, proberen in te leven en proberen te weten te komen waarom jij zo wenst te leven. Misschien een andere vraag. Je hebt in de bundeltje, waarin onder andere de 4 mei-lezing staat, ook iets geschreven over jouw herinneringen aan Oud-Zuid. En dat de quarantaine waar we nu allemaal in leven, dat voor jou eigenlijk op een gekke manier heel bekend voorkwam. Omdat jij zelf, dat jouw ouders eigenlijk in een soort van zelfverkozen quarantaine leefden. En ik vond het wel opvallend dat jij hebt dat. Jij hebt iets gedaan dat de quarantaine enorm heeft doorbroken, want je bent schrijver geworden. En dat is eigenlijk het tegenovergestelde, omdat je naar buiten treedt. Ik vroeg me af of jij dat ook zo ziet. Ja, zeker. Ik denk dat mijn ouders, ouders was meer Nieuw-Zuid. Ik ben in Dintelstraat geboren en later bij de Betuwestraat heb ik de laatste vanaf mijn 11e gewoond. Maar inderdaad, de manier waarop ze leefden deed me heel erg denken aan die eerste, wat toen nog intelligente lockdown heette. En in zekere zin
hebben wij altijd al met een avondklok geleefd, voor zover ik me kan herinneren, toen ik kind was. Want de keren dat we na 9 uur s'avonds op straat gingen, waren op één hand te tellen, denk ik. Waar waren je ouders zo bang voor? Wat was het virus toen? Ja, de mensen. De mensen komen. Ik hoor het mijn moeder nog zeggen. Of de mensen zullen dit denken. De mensen. Ja, toch een enorme mensenangst. En wat was er aan die mensen? Ben je daar ooit achter gekomen? Nou ja, ik ben natuurlijk zelf ook wel bang geweest. Mensen zijn ook eng. Ik bedoel, ik heb die angst overwonnen. Maar er zit natuurlijk iets heel bedreigends ook in de ander. In die zin kan ik me ook... Ik begrijp, het is ook goed. Ik begrijp in die zin de populisten ook heel erg. Te zeggen, het andere, mijn god, dat ken ik niet. Dat is eng als het gaat om groepen. Maar ik kan ook zeggen, als je een zeer individualisme kan je zeggen, die andere persoon, ook al lijkt hij op mij, is ook eng. Wat denkt hij over mij? Wat zijn zij? Nou ja, dat zijn allemaal goed. Dat kunnen we allemaal verder psychologiseren. Ik denk ook dat zij... Waarom zij zo... Nou ja, dat was hun dat zij zich echt ook heel erg buitenstaanders voelden. Dat heb ik ook wel geschreven in dat stuk. Dat ze zich buitenstaanders voelden en dat zij dan niet helemaal wisten hoe ze daaruit konden komen. En mijn moeder was heel erg actief bij een school waar ik ook altijd heen ben gegaan. Maar toch, er was tussen die binnenwereld van het huis en die buitenwereld, dat waren echt twee totaal gescheiden werelden. En dat moest ook gescheiden blijven. En ik denk dat ik dat een tijdje ook heel erg geïnternaliseerd heb. Maar tegelijkertijd, nee, ik wilde daar heel erg uit. Ik heb dat ervaren, dat heb ik ook meerdere malen geschreven. Ik dacht, als ik de route volg van mijn ouders, dan word ik een levende dode. En dat was mijn grote nachtmerrie. En ik moet ook zeggen dat ik denk dat zeker allebei mijn ouders ook wel stiekem hoopten en wilden dat ik deze route volgde, hoor. Zonder te zeggen dat ze nu per definitie heel erg trots op me zouden zijn, dat weet ik allemaal niet. Maar er was natuurlijk wel, zeker mijn moeder, maar ook allebei, er zat wel die quarantaine was niet helemaal vrijwillig en was ook niet helemaal paradijselijk. Er zat natuurlijk een enorme drang in om de wereld wel in te gaan, ook bij hen. En in die zin denk ik dat ze hoopten dat ik zou gaan doen, in ieder geval zo denk ik daarover, wat zij niet echt konden. En het ironische is natuurlijk dat mijn zus een hele andere weg heeft gekozen. Die is eigenlijk op de westelijke Jordaanhoever volstrekt in quarantaine gegaan, kan je zeggen. Ja. Ja. Maar die zichtbaarheid vond ik wel, ik vind het leuk dat je dat zegt, dat is natuurlijk wel... Kijk, schrijven is een manier om gecontroleerd zichtbaar te zijn, hè? Dus het is ook een mondkapje. Dat vind ik wat... ja, in deze tijd kan ik met deze metafoor leven. Ik hoop dat mijn literatuur niet de hygiënische werking van het mondkapje heeft. Maar het is natuurlijk eerlijk. Ik zit hier in mijn keuken en ik schrijf. Ik heb contact met de wereld zonder dat die wereld heel erg in hoeft. Ik ben er de loop der jaren wel steeds beter in geworden. En ik vind het ook leuk om de wereld in te gaan. Ik ben niet voor niets ook begonnen in 2006 met die embedded projecten. Ik vind het essentieel. Maar het is natuurlijk het heerlijke van schrijven is dat het contact met de wereld is er, maar het is de mensen zelf, de aanwezigheid van de ander, heeft een hoog abstractieniveau. Want die ander is ver weg. De lezer is er in je hoofd, maar hij zit niet naast je. En als hij al binnenkomt, is het via een e-mail of via een brief gecontroleerd. Dus het schrijven is natuurlijk een manier om zichtbaar te worden op je eigen voorwaarden. Maar misschien geldt dat ook wel voor toneelspelen, voor zingen, voor voetballen, voor alle andere manieren, voor politicus zijn, waarop je heel erg zichtbaar zou kunnen worden in deze wereld. Maar dat kan je natuurlijk ook nog enorm ontsnappen, zeg maar. Hoe je, de receptie heb je niet in de hand. Maar... Hoe bedoel je? Nee, de receptie heb je nooit in de hand, maar dat ben ik met je eens. En in die zin, nogmaals, we hebben het over het woord gevaar, spel, die horen voor mij bij elkaar. Het spelen houdt altijd een kern van gevaar in zich. Maar de receptie heb je niet in de hand. Maar het is natuurlijk, je kan negatieve recensies krijgen, je kan boze lezers hebben. Maar ik heb tot nu toe, even afkloppen, nog nooit meegemaakt dat een boze lezer met een pistool of een bijl voor mijn deur stond. Dus er zit toch wel alleen al de fysieke afstand, dat probeer ik te benadrukken, tussen schrijver en lezer, maakt eigenlijk van dat schrijven een heel aangename voor mijn manier van zichtbaarheid. Ja, en een manier van zichtbaarheid waarin je ook in het spel enorm
een stem kunt ontwikkelen en ook een heel kritische stem. Die ook gehoord wordt. Nou ja, ik vind die bezette gebieden roman wat dat betreft erg moedig. En ik ben ook benieuwd naar de toekomst van het boek. Wij krijgen nog een vraag vanuit het publiek. En dat gaan we nu weer even doen, want we hebben nog korte tijd. Of je iets kunt zeggen over gemeenschappelijke kenmerken in de literatuur van Joodse Europese auteurs van voor en na de oorlog. En ja, dan moet je, heel algemeen is het natuurlijk heel ingewikkeld te beantwoorden, maar misschien kan je daar iets uit... Ja, ik vind het heel, ik denk ook, ik vraag mezelf met eens af, weet ik genoeg van de Spaanse literatuur, van pakweg de Italiaanse literatuur om daar iets over te zeggen. Maar ik denk dat die worsteling met het Joods zijn, dat die, of je nu kijkt naar iemand in Nederland als Jacob Israël de Haan, of van mij part om een heel voor de hand liggend voorbeeld te noemen als Kafka of Zweig, dat het een worsteling is. Dat het ook al voor de catastrofe van de Shoah iets was waar het individu mee zat. Het was toen al niet zoals je eigenlijk onbekommerd katholiek kunt zijn, denk ik toch? Misschien beledigde katholieken nu, of onbekommerd Nederlands hervormd, dat het Joods zijn toen al een soort een potentiële vloek was die over hen lag. Ik denk dat een van de mooie uitspraken van Isra Meijer is dat hij ergens heeft gezegd dat het een voortdurende schaamte is, Joods zijn. Dat het woord schaamte, een belangrijk woord ook voor mij, is nog niet ter sprake gekomen. Het is mooi dat het nu even komt. Dus ik denk dat die schaamte, het is misschien een beetje een gewaagde uitspraak. Jullie zijn denk ik veel meer daar de experts dan ik. Maar ik denk dat die schaamte zou eventueel een gemeenschappelijk kenmerk kunnen zijn van die literatuur. Een diepe schaamte. Waar zou je voor schamen? Ik zou die vraag met een tegenvraag willen beantwoorden. Waar zou je niet voor schamen? Degene die zich echt schaamt zich voor bijna alles. Ik denk ook, kijk, de vraag... Iemand als Goudsblom, die is verleden jaar overleden, socioloog, die heeft vrij veel en ook heel mooi over schaamte geschreven. Dus er zijn mensen die denken dat schaamte alleen maar iets negatiefs is. Dat het je menselijkheid ontneemt. Psychiater Tas, die heeft een keer een gesprek met mij, maar dat had hij ook al opgeschreven, die gezegd, schaamte is gebrek aan empathie met jezelf. Nou, dat is eigenlijk al een negatieve definitie van schaamte. En ik zou willen zeggen dat wij soms te veel empathie met onszelf hebben. En als we iets minder empathie met onszelf hebben, dat het mogelijk maakt om net iets meer empathie met de ander te hebben. Dus voor mij is schaamte, het schaamte is een besef dat je eigenlijk faalt. Hè? Het is het idee, en het kan ook een volstrekt imaginair idee zijn, dat je niet voldoet aan je eigen of aan andermans maatstaven. En als je al bereid bent uit te gaan dat ik niet voldoe aan jouw maatstaf, als ik hier nu zit, en ten dele zit ik hier natuurlijk zo, dat ik denk van, goh, ik heb ze teleurgesteld, ze hadden meer van mij verwacht, ik heb niet voldaan aan hun verwachtingen, maakt dat eigenlijk ook alweer toch mogelijk, denk ik, dat ik mij wil verbeteren, dat ik de volgende keer wel aan jullie verwachtingen zou willen voldoen, maar het betekent ook dat ik naar mezelf kijk door jullie ogen. Dus dat ik mij eigenlijk al verplaats, dat ik mij voorstel dat ik jou ben en dat ik naar mezelf kijk en dat ik daaruit bepaalde conclusies trek. En die stap lijkt mij eigenlijk ook, is voor mij, zou ik willen verdedigen, de weg naar een dialoog. Want ik zit al in jouw perspectief. Ik kijk al naar mezelf door jouw ogen en hopelijk maakt dat mogelijk ook om meer te begrijpen van hoe jij in de wereld staat en hoe jij denkt. Nou, Arnold, ik kan je verzekeren, wij hebben onszelf ook teleurgesteld. Laten we dan hier solidair in zijn, maar voor de grap. Maar ik wou nog toevoegen, er is een hele mooie passage uit, volgens mij is het een brief van Proust, die dan aan een tafel heeft gezeten, is gewoon een eigen ervaring, aan tafel zit en dan gaat het over de Dreyfusaffaire en dan zegt hij zoiets van, ik heb tot mijn schaamte of zoiets moeten vertellen dat mijn moeder een Joodse achtergrond heeft en daarom moest ik hier iets over zeggen. Dus het is niet alleen, denk ik, van je verplaats je
in het perspectief van de gesprekspartner die je nou eenmaal hebt. En er zit altijd, of heel vaak zitten natuurlijk enorme machtsverhoudingen die daar een rol in spelen. Maar misschien ook wel dat je, als je die overwint, dat je ook een solidariteit kunt hebben met datgene wat maatschappelijk juist in een meerderheid alsmaar ter discussie wordt gesteld. Toch? Ja, ik hoop weer dat je goed begrijpt, maar ik vind dat je een belangrijk punt noemt. Ik vind het heel leuk dat je Proest noemt. Want Proest wordt natuurlijk eigenlijk, soms wordt hij vergeten, hoort wat mij betreft wel bij dat lichaam van Joods-Europese literatuur. Maar er zit natuurlijk, als je zegt, wat ik zelf nog geloof, dat die vrijwillige assimilatie een belangrijk idee is. Ook al is die onmogelijk gebleken, toch blijft het een ideaal. Dan zit er altijd het gevaar in dat je afkeert van de groep waar je eerst bij hoorde. En dat je eigenlijk het antisemitisme, of wat dan ook, gaat internaliseren. Dat zie je ook heel vaak. Dit is een heel mooi voorbeeld. Ik zou nog niet antisemitisme willen noemen. Maar bijvoorbeeld de Oostenrijkse schrijver, Joodse Karl Kraus, zeer scherp, heeft Heine aangevallen. En hij mengt daarin, hij begeeft zich eigenlijk op het randje van het antisemitisme. Dus er zit dat wat je steeds weer ziet bij de neiging van ik ben wel Joods, maar ik hoor eigenlijk bij de meerderheid. En dan heb je nog de Joden die echt, waar je echt niet mee geassocieerd wil worden. Nou ja, wat je ook ziet, wat ik ook bij mijn eigen ouders heb gezien, bijvoorbeeld de Duitse Joden, hoe zij over de Oost-Joden uit de Poolse Joden bekeken. En het verschil tussen de Duitse Joden, die echt Duits praten, en de Joden die nog Jiddisch praten. Dus er komen ook allerlei sociale klassen spelen een enorme rol. En natuurlijk toch dat de wil om niet meer zo te worden waargenomen. En als ik dan even een groot zijpad mag inwandelen, de vragen zijn in Amerika gesteld, hoe het komt toch dat relatief zoveel Latino's op Donald Trump hebben gestemd, vergeleken met andere verkiezingen, dan denk ik dat je daar hetzelfde mechanisme in ziet. Dat je denkt, ja, wij zijn nu Amerikaan en wij horen bij de witte meerderheid. En zo stemmen wij ons ook. Dus zo stemmen wij ook. Dat is een reëel gevaar. Dat is één ding, en dan laat ik jullie weer praten. Mijn vader was een absoluut niet-religieuze Jood, maar hij vond het heel belangrijk dat ik bewust Joods werd opgevoed. En met mijn vraag waarom, toen zei hij om te voorkomen dat jij of je nakomelingen ooit geweld zal plegen tegen Joden. Dus het bewuste Jodendom is alleen maar eigenlijk een preventieve maatregel om te voorkomen dat je een Jodenhater wordt, een antisemiet wordt die overgaat tot geweld jegens Joden. Dat vond ik een hele mooie en indrukwekkende, misschien ook wat minimalistisch en negatief uit, heel erg bewust van dat gevaar. Ik denk dat hij dat om zich heen had gezien in Berlijn. En er waren natuurlijk ook nazi's die afstamden van Joden, niet veel, maar die waren er. Dat is inderdaad een reden dat je zegt, om een basissolidariteit in stand te houden, heb ik dat bewustzijn nodig. Jij gebruikt dan ook, Jolanda, het woord solidariteit, meen ik. Dus misschien heb ik dat verkeerd begrepen hoe je het gebruikte. Maar zo zou ik dat willen oppakken. Ja, en ook dat die druk om degene die minder geassimileerd lijken, om daar afstand van te nemen. Dat ook deel is van die schaamte. En ook iets waar je juist daar moet je ook juist een verhouding toe zien te vinden, natuurlijk. Ja. Je schaamt je altijd voor mensen die bij je horen. Dus op het moment dat je gaat, ik heb ooit geschreven, je bent Nederlander zolang je schaamt voor andere Nederlanders in het buitenland. En je bent Joods als je schaamt voor andere Joden die zich ergens in jouw ogen minder goed gedragen. En je denkt, oh jee, ik ben kennelijk, ze kunnen denken dat ik een van hen ben. Of ik voel me verantwoordelijk voor hun gedrag. Ja, schaamte is inderdaad, geeft ook heel erg aan geeft aan op een heel erg bazaal niveau tot welke groep je behoort. Ja, bij Proest heb je nog een metafoor dat hij het op een gegeven moment heeft over dat blog. Wordt hij als vis beschreven, moest verdragen het hele gewicht van alle chrétiens de la surface. Dus van alle christenen op de oppervlakte. Ja. Er is nog een hele mooie vraag. De derde vraag, ik weet niet, David, wat vind je? Kunnen we die nog doen? We hebben nog best wel tijd, volgens mij, ja. Iemand vraagt, Arnold zegt bang te zijn voor het groteske van de Joodse Messias. Durft hij dat nu niet meer zo te doen? En is dat ook een angst voor de extreme? En is dat ook een tijdgeest die meespeelt? Dus eigenlijk ook kun je iets zeggen over literaire stijl, maar ook de polarisering en wat die stijl daarin kan betekenen?
Nou, ik was niet zozeer bang, maar ik ben dat minder gaan doen. Ik ben dat minder gaan inzetten, dat groteske. En dat heeft zeker ook met de tijdgeest te maken, ja. En dat heeft ook mee te maken dat ik meer en meer... Natuurlijk schrijf ik romans en beschouw ik mezelf in de eerste instantie als romanschrijver. Maar ik ben me inderdaad steeds meer gaan bemoeien met publieke debatten. En ben een iets andere rol gaan vervullen dan die ik vervulde in 2004 toen de Joodse Messias uitkwam. Ook inderdaad omdat er enorm veel veranderd is in de wereld om me heen. Ik denk dat je als schrijver ben je ook een schaakspeler. Je speelt schaak met de werkelijkheid tussen aanhalingstekens. Met wat om je heen gebeurt, met wat je ziet gebeuren. Dus je opereert niet in een vacuüm. Je kan wel zeggen, dit heb ik in mijn hoofd en ik ga door ongeacht wat om me heen gebeurt. Maar zo'n schrijver ben ik niet. Dus een zet, een boek, een zin op een schaakbord wordt betekenisvol in een context en blijft als het goed is betekenisvol als die context verandert. Maar daarmee verandert die betekenis natuurlijk ook wel. Ja, het antwoord op die vraag heel kort is, ik weet niet of ik er bang voor ben, maar het is iets wat ik steeds minder ben gaan gebruiken of anders ben gaan gebruiken. Een beetje zit het nog in bezette gebieden, ook omdat er zoveel is veranderd. En ook omdat omdat het groteske, denk ik, op steeds minder begrip is... op steeds minder begrip kan rekenen. En Dus misschien ook omdat het ergens, tenminste ik moet even aan je 4 mei-lezing denken, omdat het zelfs als je laat in alle, zeg dat, wij hadden er eigenlijk ook nog een vraag over voorbereid, we zijn er eigenlijk niet aan toegekomen van wat... Nou, laten we nog even stellen dan. Ja. Dat... Hoe draag je, wat jij hebt gedaan is natuurlijk proberen om iets over te dragen van zeg maar een morele ervaring rondom Auschwitz die zo heftig is dat hij je leven tekent. En hoe draag je dat over aan een generatie en in een wereld waarin juist ook die herinnering op een bepaalde manier tot een cliché en een heel erg gepolitiseerd iets ook dreigt te worden. Hoe doe je dat? En hoe denk jij daarover? En daar zul je natuurlijk ook een rol in. Dat is een hele ingewikkelde rol. Dat is een hele ingewikkelde rol. En dat is natuurlijk, herdenken is ingewikkeld. En een nationale herdenking, zeker in Nederland, blijkt altijd weer beladen te zijn. Was al jaren beladen, is altijd weer beladen, zal denk ik altijd beladen zijn. Omdat er altijd mensen zijn die, om wat voor reden dan ook, menen tekort gedaan te zijn. Nou, ik heb natuurlijk recht willen doen aan die gelegenheid. Maar tegelijkertijd meen ik, dat heb ik ook gezegd, dat het denken zinvol is. Als je wel inzoomt en ook je niet verliest in algemeenheden. Maar toch even als maar een heel klein stukje geschiedenis weer zichtbaar maakt. Want ik denk aan de ene kant zeg je terecht, Auschwitz is dreigt ook een cliché te worden. Mensen dreigen ook te zeggen, dat weten we wel. Tegelijkertijd weten we ook uit allerlei onderzoek dat heel veel mensen eigenlijk steeds minder weten over die oorlog. En dat heel veel basale kennis ontbreekt. In Amerika is het nog veel erger dan in Europa, hoewel het ook daar niet helemaal geruststellend is. Dus ik denk dat het bestuderen van de geschiedenis iets is wat altijd weer wat moet blijven gebeuren zonder dat die geschiedenis, waar Nietzsche natuurlijk ook voor gewaarschuwd heeft, als een soort gevangenis wordt of dat het verleden alleen maar iets wordt wat bewaard moet blijven, wat de toekomst onmogelijk maakt. Dat zeker niet. Maar ik denk wel, je moet die geschiedenis blijven bestuderen en over blijven praten. Ook omdat er steeds weer nieuwe inzichten bij komen. Het is nooit af. Je schrijft in je 4 mei-lezing dat je... Nou ja, het is erg volgens mij gericht ook op dat je best wel geschokt bent. Je noemt het een nederlaag. Dat je dacht dat in de jaren 80, begin jaren 90... dat niet meer nodig zou zijn op zo'n manier te waarschuwen. Ja. En ik vroeg me af of er niet ook nog iets aan de hand was. En dat heeft met dat cliché te maken dat het toen ook dat herdenken heel erg een cliché werd. En het doet me denken aan een passage uit Blauwe Maandagen, ook uit die tijd, waarin je een hoofdstuk heet Even Shoah kijken. En diegene die Even Shoah kijken schreef en daar dat cliché benoemde en het stukje over Shoah, dat vreselijke film. En dat is nu iemand die heeft een bundel geschreven met Auschwitz getuigenisliteratuur en staat op 4 mei een reden te houden. Ben je daarin veranderd? Is de wereld veranderd? Wat is er gebeurd? Ja, dat is een hele goede vraag. Ben je ouder geworden? Ja, ook dat.
Ja, ik denk toch, ja, er zit terecht wijst je op enige ironie. Hoe men zich ontwikkelt, hoe ik me ontwikkeld heb. Maar ik denk toch dat het heel erg te maken heeft met wat ik net zei, wat ik het schaakbord wil noemen. Van in begin jaren 90, toen ik Blauwe Maandagen schreef. Jaren 80, het speelt zich af in de jaren 80. Toen was antisemitisme toch eigenlijk iets waarover werd gesproken, wat bestond. Maar het was geen reële dreiging. Wij voelden op het Frosjes dat niet als een reële dreiging. Dat waren echt antisemieten. Nou, dat waren ja... ik was nog nooit een antisemiet tegengekomen. Ik persoonlijk. Dus vandaar dat je ook over dat herdenken en ook dat Shoah kijken, dat was natuurlijk ook een reactie toen op dat was ook gebeurd, het is een hele autobiografische roman, op een geschiedenisleraar die tegen mij zei van, nou ja, jij hoeft dat, het zal voor jou wel te veel zijn, Shoah. We gaan met z'n allen Shoah kijken, maar jij mag. Jij hoeft niet hoor. Jij bent van die plicht ontheven. Want jij hebt juist. Was het ook wel heel goed bedoeld van hem? Ja, maar de goede bedoelingen zijn natuurlijk de ergste bedoelingen vaak. Ja. Dus vandaar dat ik daar wel met enige ironie en met enige, dat ik niet mee hoefde. Dat kan je doen in een context waar het vanzelfsprekend is dat die Shoah, dat zoiets groots en zoiets catastrofaals is, dat je daar als schrijver, als puber, want ik was toen een puber, dat boek gaat, dat je daar tegen kan afzetten. Maar op het moment dat dat hele idee ter discussie komt te staan, dat het niet meer vanzelfsprekend is dat die Shoah een breekpunt is in de Europese geschiedenis, in de menselijke geschiedenis, ga je als schrijver een andere rol vervullen. En moet je je aanpassen. En als je dat niet doet, denk ik, dat heeft niet zozeer alleen met ouder te worden, ben je blind voor wat om je heen gebeurt. En dat is voor een schrijver nooit heel goed. Dus de wereld is veranderd en ik heb me aangepast, maar ik vind het ik blijf erbij, het is een nederlaag. En ik was ook gechoqueerd toen iemand tegen mij schrijft, tegen mijzelf gechoqueerd, ik beschouw het als een belediging, dat die 4 mei-reden het beste was wat ik had geschreven. Want zelf zie ik dat natuurlijk absoluut niet zo. En kan je dan misschien nog iets meer zeggen over de hedendaagse context van waarin je die 4 mei-lezing hebt gedaan, in de zin van, daar is natuurlijk de herinnering, zoals jij zegt, die waarschuwing, die is nodig vanwege een gebrek aan, of gebrek, maar in ieder geval die moet je proberen gaande te houden. Maar het is natuurlijk ook heel lastig om te zien dat een deel van dat, zeg maar, tenminste daar is in de Duitse context ook een discussie over, van ja, op welke manier wordt die herinnering ook zelf gepolitiseerd en tot een bijna overmatig pedagogisch onderwerp gemaakt, waar kinderen ook mee hoe zeg je dat? Ja, het is heel moeilijk om de echte morele overdracht voor elkaar te krijgen, in plaats van dat het in een politieke wereld een rol speelt. Hoe denk jij daarover? Dat is buitengewoon lastig. En dat is natuurlijk, de Duitse context is toch weer heel anders dan de Nederlandse. Nee, ik denk een overmaat, dat is nooit goed. En zeker ook hier niet. En er bestaat zoiets als een historische verantwoordelijkheid, maar geen schuld is individueel. Verantwoordelijkheid is iets anders. Je kan als volk verantwoordelijk zijn, maar schuld is individueel. Dus je moet heel erg oppassen dat je mensen niet in een beklaagde bank gaat zetten, die zelf part nog deel hebben gehad aan die catastrofe. En natuurlijk gepolitiseerd. Ik heb ook wel geschreven van herdenken is per definitie altijd. Je kan niet veinzen dat het niet een politieke daad is. Nee, natuurlijk niet, ja. Het is een politieke daad. En dat mag het ook zijn. En daar moet je ook voor uitkomen. En het is natuurlijk ook je geeft aan als land en als volk, om dat woord te gebruiken, toch wat je niet wil zijn. Dat is herdenken. En dat is natuurlijk ook, in Duitsland is dat nog veel verder en veel officiëler doorgevoerd dan in Nederland. Maar ik neem aan dat het op Europees niveau toch, dat daar enige consensus over was. En als ik zeg over een veranderend tijdbeeld, als ik daarover spreek, dan wijs ik natuurlijk op dat die hele naoorlogse consensus, dat die structuur op allerlei manieren enorm onder druk staat. En nogmaals, het is helemaal niet gezegd dat het maar één kant uit kan gaan, maar iedereen ziet met zijn eigen ogen dat dat wankelt. Dat het een wankel iets is en dat er krachten werkzaam zijn die dat wankelen niet willen stoppen, maar die naoorlogse consensus, die naoorlogse politieke structuur op elk gebied, dus ook het culturele gebied, over de rotshelling willen duwen en hopen dat die in zee valt.
En ik heb mij noodgedwongen opgeworpen als een van de verdedigers van dat wat ik inderdaad in Blauwe Maandagen nog ridiculiseerde. En dan kan ik ook terugkomen op de vraag die eerder is gesteld door een toehoorder over het groteske. Dat op het moment dat je opwerpt als een verdediger van toch iets wat de status quo is, krijgt het groteske onvermijdelijk wat minder ruimte. Maar ik ben van plan om die ruimte voor mezelf steeds weer te blijven scheppen. Want een wereld zonder het groteske is wat mij betreft een wereld zonder romankunst. En ik ben een romancier. En ook een wereld met aanmerkelijk minder plezier. Als ik één ding niet wil worden, is het een fulltime dominee. Ja, nou. Misschien moeten we het hier bij laten. Of wat denk je, Jolande, nog een vraag? Misschien één laatste vraag, want dan moet ik zelf ook... Er wordt ook gevraagd, en daar hebben we het nog helemaal niet over gehad, over jouw verblijf in de Verenigde Staten. En iemand die vraagt, of het meer vrijheid geeft om je schrijversvak verder te ontwikkelen en uit te voeren in de Verenigde Staten dan in Nederland. En of dat er misschien mee te maken heeft dat je meer incognito bent in de Verenigde Staten. En ook te maken heeft met het dragen van het stempel van Joodse schrijver in Nederland. Dat je dat misschien in Amerika minder zou hebben. Ja, ik ben toevallig in Amerika beland. Ik ben hier voor de liefde ooit jaren geleden al terechtgekomen. Ik heb een soort liefde ontwikkeld voor New York. Dat heb ik ook uiteengezet in de VPRO-serie die ik het verleden jaar heb gemaakt. En zonder dat ik mezelf echt Amerikaan voel, wens ik hier te blijven. En wens ik hier op zijn minst met één been te staan. Mijn andere been staat ligt nog in Europa, maar één been staat heel vast hier. En ik voel me ook op een rare manier verbonden met dit land. Of misschien helemaal niet op een rare manier. Maar zeker, ik zou willen verdedigen. Hoewel ik ben ook wel steeds in discussie in New York daarop aangevallen. Dat het hele issue van Joods zijn natuurlijk in New York eigenlijk geen rol van betekenis speelt. Of eigenlijk een minimale rol. Niet zoals het in Europa speelt. Het is iets vanzelfsprekends. En mijn favoriete anekdote, die ik graag nog een keer vertel, is dat ik een keer op een vooravond van Grote Verzoendag Italiaans ging eten. Ik nam een taxi terug naar mijn huis. En ik zat met een Pakistaanse chauffeur in de taxi. En die was de chauffeur en die begon mij een vraag te stellen. Toen hij hoorde dat hij Joods was, werd hij heel boos. En hij zei, jij moet op deze avond in de shul zijn. Jij hoort niet in mijn taxi te zitten. En ik dacht, dat is voor mij de kern van New York. Dat een vrome islamitische Pakistaan mij gaat vertellen dat ik als Jood eigenlijk op Grote Verzoendag niet in zijn taxi moet zitten. En ik denk dat in Nederland of in Europa onmogelijk zou zijn. Dat zou daar niet gebeuren. Mag ik in aansluiting daarop toch nog één vraag stellen waar ik mee zat toen je vertelde over de 4 mei-lezing en waarvan ik dacht dat je er misschien nog iets over ging zeggen. Maar je had het over het groteske. Zou je iets kunnen zeggen over de manier waarop toch de morele herinnering aan de Shoah of Holocaust, of het is moeilijk welk begrip je daar het best kunt, maar hoe dat ergens op de een of andere manier voor jou in relatie staat tot de manier waarop nu soms gesproken wordt over, ook vanuit je VS-perspectief, over een joods-christelijke geschiedenis van Europa. En ook iets over, als het kan, je had het net over je Pakistaanse taxichauffeur. Wat dat betreft, wat voor een rol jij daarin ziet met nadenken over, of hoe zeg het, relaties met de ervaringen van moslims in Europa nu. En die ook soms enorm in de minderheidspositie daar enorm mee te stellen hebben. En hoe zie jij dat? Ja, ik zal proberen kort en bondig. Ja, het is een veel te grote vraag, maar. Kijk, terecht. Het groteske zit natuurlijk ook. In de kampliteratuur zit het groteske ook. Het is niet alleen de morele component. Je doet die literatuur enorm onrecht door dat te ontkennen. En Borowski, toch een van voor mij de belangrijkere getuigen van Auschwitz, die heeft dat in zijn werk, en ik meen dat die passage ook in mijn bloemlezing zit, zegt hij ook van, dit is een groteske wereld.
En ik denk dat de voorbeelden die ik gaf, hoe gruwelijk ook in mijn 4 mei-lezing, hebben natuurlijk ook dat groteske in zich. Dat kan niet worden ontkend. Dus gelukkig besef ik nu zelf ook dat zelf op zo'n plek als een 4 mei-lezing is die kant altijd aanwezig. En die moet ook nooit worden ontkend, want dat is eigenlijk ontkenning van de werkelijkheid. De vraag in hoeverre de relatie tussen moslims en joden, ik heb wel eens gezegd, en ik denk dat nog steeds, dat eigenlijk zowel de geseculariseerde moslims als de orthodoxe moslims, het zijn zijn natuurlijke bondgenoten. Om heel veel redenen, op heel veel manieren. En ik denk het uit elkaar spelen van die bevolkingsgroepen, zoals dat door extreem rechts gebeurt in Nederland, door te veinzen dat antisemitisme eigenlijk een voornamelijk een probleem zou zijn van voornamelijk de islamitische minderheid in Nederland, is een onwaarheid. En is ook eigenlijk alleen maar een poging inderdaad om die bevolkingsgroep uit elkaar te drijven. En ook een poging om historische schuld te ontkennen. Dus, en natuurlijk, dat is ook een kern, dat was één ding van wat ik heb gezegd in die 4 mei-lezing, is dat de islamofobie, de haat tegen de moslims, op heel veel manieren wel degelijk te vergelijken is met de haat jegens de Joden in de jaren 20 en 30. En dat zolang er zo over moslims wordt gesproken, is geen Jood veilig. In die zin, daarom ook heb ik gezegd van als ze het over Marokkanen hebben ze het over mij. Dankjewel. Dat was wat mij betreft een prachtig gesprek en zeer veel dank daarvoor. Ik wil ook graag misschien me even verontschuldigen voor dat we niet heel veel vragen hebben kunnen beantwoorden van het publiek, maar dat heeft nou eenmaal te maken met de ingewikkelde setting via Zoom en ook het feit dat er heel veel mensen hebben gekeken. Ik geloof bijna 500 mensen. Dus excuses daarvoor. En ik hoop ook van harte dat mensen ons congres bezoeken 2 en 3 februari. Nogmaals te vinden op de site van Spui25 of op de site a6.uva.nl. Heel veel dank. Jullie bedankt. Ja. Tot de volgende keer. Fijne avond. Fijne avond. Dankjewel.